Vanuit Nijmegen lopen de wandelaars richting de meest noordelijke gemeente van Limburg, Mook en Middelaar. Vanuit daar gaan ze richting Gennep en via Milsbeek steken de wandelaars de provinciegrens weer over. Tijdens de Vierdaagse doen er ook genoeg Limburgers mee en die kwamen op het parcours uiteraard tegen. Man, wie ga je dit? Ja, prima. Het werken is perfect. Dus wat willen we nog meer? Een gezellige stemming. Och, sorry hè. Wie vullen erbij? Goed, Ja? goed. Geen last. Toch wel dragen deed dus ja. Ja, ik kom er morgen ook nog wel door. Ja? Jazeker. Het is volop feest in Mook. Mensen langs de kant doen hun uitstekende best om de wandelaars aan te moedigen en zorgen voor veel sfeer. Geweldig toch? Kijk, hondje erbij, vrouw erbij, schoonvader. Heerlijk, welkom in Mook allemaal. Is het een plekje waar je altijd staat? Meestal staan we daar, maar we hadden ze eerst een rek, maar dat hebben ze nou niet meer. Dus ik heb toestemming gevraagd aan meneer Pastoor of wij hier mogen zitten. We zijn hier met een hele grote groep voor het goede doel aan het werk. Dus, Voor het goede doel zeg je? voor het goede doel, Recovery Run heet dat. Mensen met kanker of kanker hebben gehad, dat ze in beweging blijven en een beetje lotgenoten hebben om samen te bewegen. Er zijn vandaag 2 burgemeesters hier aanwezig in Mook, namelijk burgemeester Inge van Dijk van de gemeente Mook en Middelaar en de nieuwe burgemeester van Bezel, Martijn Derks. Hij komt uit Wijchen, uit de regio, dus kent de regio hier ook goed en heeft zelf ook al vaker meegedaan met de Vierdaagse. Kriebelt dit? Ja, dit kriebelt elk jaar. En ik kan het ook niet onder stoel of banken steken. Als je langs de kant staat, dan heb je eigenlijk het gevoel ik wil meedoen. Dus ja, het kriebelt. En nu is het weer een paar jaar geleden, dus ik vind eigenlijk wel weer dat het een keer kan. Het lijkt me heerlijk om op zulke dag burgemeester te zijn van Mook en Middelaar. Dit zijn de mooiste dagen. Dit is een cadeautje. En wij mogen dat 2 dagen hier in Mook en Middelaar. Vandaag donderdag alle afstanden. En morgen vrijdag nog een keer de 40 en de 50. Dat is een cadeautje. Terug naar de Limburgse wandelaars, want ze moeten door. Het is nog een eindje. Genieten doen ze al jaren van het evenement, dus ook dit jaar. Ik zeg, je komt niet voor te lopen hier. Lopen en genieten, want anders kom ik je niks te zoeken. Dat is wat we hier allemaal zeggen. Je moet met plezier hier komen lopen en genieten van elk moment. En anders heeft het geen zin. Prestatie loop ik je toe, ook 40 kilometer lopen. Maar dat is het dan niet. Goed in Limburg! Nee. Adewa!